Yo, kijk, ik ben hier op TV met een hele nieuwe game, namelijk Rollercoaster Tycoon World. En ik heb daar de deluxe editie gekocht van de week. Ik wist dat ik de deluxe editie gekocht had. Ik kwam deze game tegen. Ik denk van, koop hem maar eens. Hij was goedkoop. Dus ik denk van, oké, we kopen hem. We gaan gewoon proberen hoe slecht deze game is. Dit is namelijk de slechtste game ooit, zoals je net al zag. Er is al helemaal een glitch hier. We gaan gewoon lekker verhaal modus proberen. Dus, gezegd, let's go. Let's start. Magna baby, welkom bij Super Gokken Investeerders. Ons screeningsproces is rigoureus. Maar jij was beter dan de andere kandidaten en hebt laten zien de hoogste spanningsbeoordeling te hebben. Nu sta je waarschijnlijk een popelon van stad te gaan. Maar laten we eerst eens hebben over het rijden en zeilen van het pretparkmanagement. Oké, rare verwoording. Dit pretpark ziet er goed uit, toch? Neem de touwtjes eens in handen en... Neem de touwtjes eens een tijdje in handen. En die komen over zeg maar een paar maanden terug. Succes, tijger. Rare. Oké, wat moeten we doen? Ja, ik heb mijn eerste bezoeker. Die achievement heb ik al een keer ontvangen, dus... Die komt dus niet. Oké, wat we dus moeten doen... Is dus een vlakke attractie. Is type draaimolen. Of heu. Zullen we eens rondkijken? Laat maar zien. Zoom in en uit. Q&A. Completed. Wauw, dat was moeilijk. En nu? Hey, achievement. Mijn park heeft, 750 parkwaarden. Selecteer een pad naar keuze in het padmenu onderaan het scherm. Wees creatief. Wow. Teken een pad. Boom. Die is ook done. Oké, volgende. Echt, de game draait ook nog wel 25 frames per seconde. Why? Het lijkt erop dat de mensen geen toegang hebben tot de ingang. Laat maar zien. Dat is Uno. Wow, prachtig voetpad, jongen. Kijk, zo gecreëerd. Ik ga eerst die frame rate van mijn park even fixen. Opties. Want de ene keer heeft dit spel echt gewoon ziek mooie. Graphics. En de andere keer, ziek mooie graphics. De ene keer die ziek hoog is de framerate. De techniek is ziek laag. Het park is erg donker, overweeg om lampen te plaatsen. Selecteer de attractie naar keuze. Natuurlijk mijn favoriet. Plaats de linkste klikken. Roteer is ook echt enorm dicht, toch irritant, jongen. Dus ik wil alles proberen om 3 sterren te halen. Boom. Een paar paden. Ik ben nu klaar. Zullen we ze openen? Hoppa. Keep playing. Missie geslaagd. Oké. Ik wil al deze uitdagingen uit nog halen, want die punten heb je nodig om weer nieuwe attracties te kunnen krijgen. Dus wat moet ik in principe doen? Vlak attracties, type draaimolen. Dus een draaimolen.
flop. Yay! Woohoo! I did it. Waarom ben je niet verbonden? Oh, ik moet je eerst openen. Ha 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 ha. Openen, openen, openen. Waarom moet ik eerst alles openen eigenlijk in dit park? Waar slaat dat op? Oké. Deze maand maak ik nog steeds verlies. Dat maakt me trouwens niet. Dat boeit trouwens ook niet heel veel. Vlak attractie, superschommels en twister. Dus een... Hoe heet die? Iets van een twister. Wat? Superschommels. Is dit niet een superschommel? Ja, dat is er eentje. Woehoe. Wist ik helemaal niet eens dat het een superschommel zou zijn. Dan krijg je zo meteen weer een heel leuk loading screentje, ik weet wel zeker. Oh, dat is heel wat anders, maar... Dus een twister. Maar wat is dan een twister? Oh, deze. Ik ga hem zo neerplempen. Klaar. Missie geslaagd. Mooi gedaan. Het lijkt erop dat je alles soepel hebt laten verlopen. Ah, dubbele spatie zie je. Ik had al een tijdje een goed gevoel over je. Opslaan en stoppen. Package loading. Jongens, ons geweldige loading screen. Oh, dat loading screen ging sneller dan verwacht eigenlijk. Laten we de volgende. Hoeveel levels zijn er eigenlijk? In ieder geval genoeg. Meer en meer. Ik heb het nog drukker dan. Maar goed, we hebben in ieder geval een aantal nieuwe attracties al unlocked. Die kan ik hier volgens mij kopen ofzo. Oké, ik unlock dan allemaal nieuwe dingen. Oké, nou ik ga nu op start te drukken. En ik zie jullie terug naar... Wow, dat ging snel te laden. Wow. Oké. Dit was heel absurd. Dus de eerste level duurde echt bijna gewoon 2 minuten met laden. Die is gewoon echt weer een seconde. 0-100. Zo broken is deze game dus. Ah, kijk nou eens. Ja, je ziet het ook, toch? Het potentieel. Er zijn zoveel mensen die bij een die bij een verlopend park zoals deze alleen maar falen zien. Ik zie kansen. Absoluut. Het is niet groot en mooi. Maar ik denk dat jij hebt wat nodig is om er weer iets van te maken. Let's go. Oké, wat moeten we doen? Complete the tutorial. En dit soort dingen moeten we gaan doen. Laat maar zien. Klik op schoonmaken. Openen. Huren maar 3 in. Ik voeg er nou 3 toe. Oh, hier. 3. Dus verbouw personeel. En bouw nog een schoonmakerspost. Oké, 14% completed. Maar ik vind het een beetje nutteloos. Want... Paden. Ik ga even het pad hierheen trekken. Zoiets. Eens even openen met een aantal
Nee, dat is een sluiter. Selecteer prullenbakken. Prullenbak, prullenbak, prullenbak. Wie? 2 en 3. Wat een zwijnenstal zeg. Jesus Christ. Eens even kijken. Wat is hier gebeurd? Wat de heck? Hoppa. Hoppa. Hop. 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 Hele mooie achtbaan. Daar kun je ook nog in gaan zitten. Maar is achtbaan bouwen in deze game echt heel lastig. Zoiets had ik gelezen op het internet. Oké, dat hebben we gedaan. Oh jee, het lijkt erop dat mensen naar de wc moeten. Het is niet weer parkdiensten. Zup, even draaien. Moet je shift en het muiswieltje moeten van scrollen. Berekenen prijs. Kijk, daar gaan we. Dus dat in orde is, moet je de defect attracties repareren. Met andere woorden. Oh, monteurs post. Ja, ik heb deze game niet eerder gespeeld. En ik weet gewoon hoe broken die is. En hoe slecht deze game gewoon is. Hij is niet 80 graden gedraaid, maar hij staat 90 graden gedraaid. Hè? Huh? Kapot. Oké, daar gaan we dan. Oh, wat doelen waren er nog meer dan? Minimale parkschoonheid, 100. Nou, laten we snel beginnen dan. Soms moet je personeel zich iets beter laten concentreren. Oh, gebiedspatrouille. Schoonmakers gaan doen. Check die framerate, jongen. Nieuwe patrouille. Wie heeft dit bedacht? Ontslaan. Het kan toch niet de waarheid zijn dat je zoiets bedenkt. Ach, wat is dit? Kijk op. Wat? Vertaal de game dan helemaal en niet half. Of zoiets. Klik op gebied. Patrouilleren. Huh? Nog ook gedaan. Waar moet ik op drukken dan? Oh, hier. Je mag dat doen. Er is het hele park door misschien. Dat zou grappig zijn. Maar dat lukt, hè. Dat zou echt zo chill zijn, maar dat gaat dus niet op. Steek om teur naar dat gebied toe om hem te laten werken daar. Wat? Oké, personeel. Oppakken. Daar. Ik doe die schoonmaak, jammer dan. Maar in de volgende episode gaan we verder kijken hoe we dit gaan afmaken in het park. Laat een like achter, vergeet niet te abonneren. Tot de volgende keer. Doeg!